We kennen het allemaal. Je bent een linkse rat die een heel jaar lang de klimaatpijbelaars gesteund heeft. En dan slaat het noodlot toe. Je schaamt je te veel om te vliegen en je moet dus op reis naar de Belgische kust. Maar hoe ga je nu zo'n dagje naar zee? En vooral, hoe doe je dat veilig? Om te beginnen is een leuke dijkwandeling een must. Geniet van het goede weer en begroet uw medetoeristen. Fout! Uw zonnebril bevat geen spiegelglas. Excuseer u meteen voor uw ongepaste kijkrichting. Nu we uitgewandeld zijn, kunnen we een leuk plekje uitkiezen en ons installeren op het strand. Oeps, een wesp. Dit kan heel vervelend zijn. Fout! Nooit slaan. Ook al heb je uw vrouw al 10 keer gezegd dat ze de fles Fanta niet open mag laten staan. U moet plots dringend naar het toilet. Zoek een plekje en ga ervoor. Fout! Het openbaar toiletteren is niet sociaal aanvaard, tenzij in geval van kwallenbeet. Zoek dus een nabijgelegen kwal en wrijf deze uit over de voet. Fout! Enkel urine helpt bij kwallenbeten. Het gebruik van fecaliën hiervoor is uit den boze. Ziezo, dan is het nu tijd om een duikje te nemen in die magische Noordzee. Vergeet alvorens het water in te gaan niet uw zwembroek aan te doen. Fout! Preutsheid helpt niemand vooruit. Doe die handdoek weg en wees niet kinderachtig. Fout! Aangezien het hier toch gaat om een subgemiddelde lengte van penis in combinatie met een asymmetrisch scrotum, wordt toch aangeraden de handdoektechniek te gebruiken, om zo ridiculisering tegen te gaan. Nu u uw zwemtenue aan heeft, kan de zwempartij beginnen. Vergeet niet om uw portefeuille slim te verstoppen. In een schoen steken blijft de beste oplossing. Fout! Uw schoenen zijn duurder dan de inhoud van uw portefeuille. Verstop daarom uw schoen best in een grotere en minder waardevolle schoen. Ziezo, laat nu de fun maar beginnen. Dus let op als u een dagje naar zee gaat. Want enkel op een verantwoorde manier wordt het een dagje vol plezier. Sorry. Ça va? Nee, ik had het niet gezien, sorry. Ça va? En ik dacht dat... Zie je hem dat je geen zitten? Nee, ik weet het. We zijn voor opnames... Hey! Doe maar, mocht dat je weg zitten? Sorry. Paljaarske.